Hoi, vandaag heeft mijn zusje enorm veel Pokémon kaartenpakjes voor mij gemaakt en ik ga ze allemaal openen. Zo, volgende pakje. Ah, goeie kaart. Mooi. Trainer. Energy. Deze twee nog. En dan denk ik dat ik het genoeg vind. De rest zal ik in andere video's openmaken. $60 damage. Oh, laat ik er even vallen. Deze trainer. Energy. En dan hebben we 1 over. Slechte kaart. Mooi.